Beste vrienden, vanaf deze plaats, dezelfde plaats als vorig jaar, wens ik jullie mooie kerstdagen toe. Ook wens ik jullie allemaal een gezond 2014 toe. En als het even kan, ook een gelukkig jaar. Tot slot wil ik nog even hier een gedicht voorlezen van onze dichter, poëet, Julius Dreyzand Soemslang. En het gedicht gaat over het volgende. Ik zou jullie willen geven het kleine van het bestaan. Het echte beleven zonder visioenen van de onbereikbare doodse maan. Ik zou jullie willen geven het grootste van het bestaan, omvangrijk in bloemen, gehuld, maar ook het azuurblauwe zilte water van de oceaan. Of de nevelige velden door dieren begraast en alles met onvoorwaardelijke liefde gevuld. Ik zou je willen schenken het wonder in jezelf, onaantastbaar, niet te krenken, ga dan je weg van milde stilte, zonder gedachten te denken. Tot volgend jaar, lieve vrienden. Tot volgend jaar. Dag.